En nu is Stam weg en dan wordt het weer minder leuker. Hoe goed was Stam? Stam was leuk om naar te kijken. Dat was gewoon een brok energie. Die spitsen die waren bang van hem. Als hij een bal vast had en iemand probeerde die bal af te krijgen... dan zag je dat hele stadion omhoog komen, want dat lukte niet. Het is een rots in de branding. Maar echt, geen echte Ajaxiet eigenlijk. Hè? Geen echte Ajaxiet, maar er lopen zo weinig echte Ajaxieten rond... dat het leuk was om naar hem te kijken. Dan zag je tenminste wat. Stijn Franke, vandaag maakte de commissie evaluatie afgesloten strafzaken bekend... dat wat hen betreft de rechtszaak tegen Lucia de B over moet, geloof ik, hè? Ja. En betekent overmoed dat dat weer heel erg lang zou kunnen gaan duren dan? Nou, dat zou heel lang kunnen duren. Omdat de eerste stap is bij de Hoge Raad, een herzieningsverzoek, een herzieningsprocedure. Een herzieningsverzoek is eigenlijk een verzoek tot... zullen we het nog een keer overdoen, want het is niet goed gegaan. En als dat succesvol is, dan zal vervolgens een ander gerechtshof... ergens in het land de zaak nog een keer moeten berichten. Dan kun je alweer even een jaar verder zijn, ja. Hoe is het eigenlijk? Dat vragen we aan dochter Fabienne met Lucia de B. Ja, nou, het gaat niet zo heel erg goed qua gezondheid dan. Vertel. Nou, na die beroerte die ze heeft gehad... heeft ze niet genoeg fysiotherapie gehad... en niet genoeg begeleiding gehad. Dat was maart vorig jaar, hè, die dat beroerte? was maart vorig jaar, ja. En ja, daardoor is het herstel eigenlijk nooit echt goed opgepakt... met als gevolg dat haar rechterarm nog steeds niet gebruikt kan worden. En ze nog heel veel last heeft van allerlei pijn overal... en spiertrekkingen en dat soort dingen. Had ze niet enige hoop geput uit het feit dat de zaak opnieuw werd bekeken... en dat ze dacht, misschien kom ik vrij? Ja, tuurlijk. En heb je er vandaag ook gesproken? Ja, ik heb er vanmiddag gesproken. Ja, nee, ze was heel erg opgelucht dat de commissie positief had beoordeeld. In geen van de zaken die aan Lucia te last zijn gelegd... is een bewijs gevonden dat er sprake was van een niet-natuurlijke dood. Behalve in eentje. Daarvan is iedereen uitgegaan destijds. 1 patiëntje zou om het leven zijn gebracht door een dioxinevergiftiging. Ieder rechtstreeks bewijs ontbreekt. Dat heeft ook de commissie vandaag vastgesteld. Waarom is dan toch Lucia veroordeeld? Voor dit geval en voor alle andere zaken. Het idee, het kan geen toeval zijn. Dat is net ook naar voren gekomen. Nou, dat waren dus de 2 pijlers. Het credo, het kan geen toeval zijn, en die ene zaak. Over beide pijlers is het rapport buitengewoon kritisch. En als die 2 pijlers wegvallen, dan valt dus de hele zaak weg. Op 1 punt geeft de commissie het advies om nog wat onderzoek te doen. Dat is naar overlijdensgevallen in de periode voordat Lucia daar werkte. Waarom is dat van belang? Omdat in de periode voordat zij haar werkte... op de desbetreffende afdeling van het ziekenhuis... er meer sterfgevallen waren dan in de periode dat ze er werkte. Dat is toch merkwaardig als er sprake zou zijn van seriemoord. In 3 zinnen. Hij heeft 3 dochters. Ja. En hij moet zelf beslissen wie de grote erfenis krijgt, zou ik maar zeggen. Wie het meest van hem houdt, die krijgt het meest. Ja. En dat wordt een rare strijd. Ja, want degene waar hij het meest van houdt, die wil daar niet in meegaan. Die zegt, ik heb ook een man waar ik van hou. En dan wordt hij zo boos, dan verband hij er. Je kan er ook ontzettend om lachen. Het is ook heel ordinair af en toe met scheldpartijen. Geniaal gedaan, omdat het Shakespeare is. Maar het is onderweg naar morgen, maar dan heel geniaal. Want het is gewoon hele mooie taal en dan kun je de woorden... Maar wat zegt hij dan? Wat zegt hij dan? Ja, verdor uw buik, verschrompel uw organen waarmee u baart. Van die hele erge dingen. Dat uit uw verziekte schoot geen kind ooit barst om u te eren. En zou zij baren, maak haar dan een kind van gal. Met je vrouw, 's ochtends om 6 uur. En dan, 's ochtends om 6 uur met je vrouw? Ja. Shakespeare? Ja, en dan wat schelden. Ja? Kijk, als man van 50 krijg je les in teksten. Hè? Dus in het begin dacht ik van, maar nou, moet ik les gaan hebben? Nou, het is gewoon heel zwaar. Het is emotioneel heel zwaar. Ik bedoel, als gezinsvoogd word je geacht en doe je ook je stinkende best om kinderen te beschermen. En in veilige situaties onder te brengen. En uiteindelijk beland je dan voor een strafrechter. En dat is natuurlijk precies tegenovergesteld als wat je wil. Om uit huis plaatsen, dan zegt u, dan is de gezinsvoogd eigenlijk de belangrijkste stem. Ja. Die staat er het dichtst bij, die kan het best bekijken. Want ja, ik heb contact met het gezin. Want het is toch een solo-functie die je uitoefent. In die zin dat je alleen naar gezin toe gaat. Alleen met het kind praat en naar huis en naar zittingen enzovoort. Maar omgekeerd is het dan dus zo dat als iemand niet uit huis wordt geplaatst... terwijl dat misschien wel beter was geweest... dan is de gezinsvoogd dus ook de eerste die je daarop zou kunnen aanspreken. Ja,
Want wat heb je niet gezien? Of wat heb je niet verteld? Of wat heb je over het hoofd gezien? Of een kind heb je met behulp van de politie letterlijk uit de armen van een moeder gerukt... en die moet je ergens in een crisispleeggezin plaatsen. Ondertussen moet je kijken, kan het kind terug of niet? Dat is mijn verantwoordelijkheid. Dan blijkt dat het kind niet terug kan. Ja, vervolgens is er geen pleeggezin. Want het kind kan niet daar blijven, want die organisatie daar zegt... ja, dit is een crisispleeggezin, dus per definitie tijdelijk. Dus 3 maanden. Meneer Molenaar, u moet toch naar iets anders gaan zoeken, want hier houdt het op.